Team Parijs! Parijs! Het was maandag al vroeg druk op de velden van SV Venray. Er stond namelijk een voetbaltoernooi op het programma. Met spelers van basisschool Crocodarius en de vluchtelingenopvang in Oostrum. Wij hadden eigenlijk het idee van, we komen er altijd langs en er moet iets georganiseerd worden. En ze zitten daar ook heel vaak zich te vervelen. En toen dachten wij, wij kunnen gewoon samen met hun iets gaan organiseren. Dus wij hebben eigenlijk contact opgenomen en zo zijn we eigenlijk bij elkaar gaan zitten en zijn we wat gaan organiseren. En wij dachten, een social event, want dat is het eigenlijk. Vooral dat ze met elkaar de taal kunnen spreken en dat ze samen met elkaar in gesprek kunnen gaan. Ja, en zo zie je het. Zo zijn we hier nou aan het voetballen. We hebben gemixte teams gemaakt, kinderen bij elkaar gezet dat ze de taal kunnen spreken. Dat ze echt bij personen van het AZC zitten waar ze mee de taal kunnen spreken. Ja, dat is echt geweldig om te zien hoe ze samen met elkaar in gesprek gaan. Karim is een van de voetballers en hij zit samen in een team met onder meer Ali uit Jemen. Omdat we hebben besloten, omdat hun hebben niks te doen daar. Dus wij gaan iets organiseren omdat het leuk is en zo. Om met hun te spelen. Ja, je zit in Team Parijs, hoorde ik. Je hebt de eerste wedstrijd al gevoetbald. Hoe is het? Het is echt goed. We hebben gewonnen, 4-0. En het was leuk. Ja, je zit in een team bij Ali. Onder meer omdat je samen Arabisch spreekt, hè? Hoe is dat? Ja, je zit met een team met wie je kan samen communiceren. Je kan met hem Arabisch praten bijvoorbeeld. En er zijn veel talen. En dat is goed. Ja. Yeah, you're living in Oostrum now. You're originally from Yemen, I heard. How is it to be here? It's good. I was live and born in Saudi Arabia, but I'm from Yemen, from Hadramaut, and I come here before maybe 3 months. Yeah, and happy to be here. Why are you here? I'm here for new life, for new goals. I want to. I found Netherlands to make my goals true. I hope that because I have two of my brothers here. Before 2 years they come in here. Yeah, they see a new life. They found they يقولوا إنه يعني أترحب بيهم وزي كذا. فاهم؟ Hij vond het leuk om met mensen te praten en hier is alles zo goed en dan in daar. Yeah, and your brothers are already here. And what are your dreams? My dreams, I hope I'll be a football player in Ajax or in Eindhoven, and I want to be in IT. I want to study in university in Eindhoven. Yeah. De meesten komen uit Oostrum volgens mij, hè? De asielzoekers. Zijn ze nog niet zo heel lang, dus jij kan me voorstellen dat het ook totaal wennen is nog voor ze. Absoluut, ja, ze moeten echt met alles moeten ze soms weer helemaal opnieuw beginnen. En dat heeft enige tijd nodig, maar zodra ze zich een beetje thuis voelen, dan gaat het allemaal vanzelf. En we zorgen er met z'n allen voor dat iedereen zich thuis voelt. Dus. En daar helpt dit natuurlijk uitstekend bij. Ja, dit is een perfecte bijdrage hiervoor. Dus. Ja, dat past toch uitstekend bij de Crocodarius, hè? Want er zijn ook kinderen bij jullie op school die hetzelfde meegemaakt hebben als de vluchtelingen. Ja, wij hebben ook kinderen die komen bij ons naar school toe. Die beginnen bij ons in de opvanggroep. En na 1,5 jaar ongeveer stromen ze in de reguliere groepen. Ja, en die maken precies hetzelfde mee eigenlijk. We hebben ook kinderen die ook in een asielzoekerscentrum hebben gezeten. En die uiteindelijk dan bij ons naar school zijn gekomen. Ja, zij weten precies hoe het werkt. En dat is mooi dat ze hier ook samen over kunnen spreken.